Bye. Hola, buenos días. ¿Qué tal? Todo bien? Todo bien betekent alles goed. Estoy caminando en la montaña hoy. Estoy caminando, dat betekent ik ben aan het wandelen. Dus ik ben vandaag aan het wandelen op Mallorca. En dat is weer eens iets heel anders dan wat jullie tot nu toe gezien hebben. Nou, thank you very much. ready? Oké. Nou, op deze manier worden de wandelingen aangegeven hier. Deze, de GR221, dat is een grote rondwandeling op Mallorca. Kun je een hele week over doen. En dit zijn twee dorpen. Ik wilde eigenlijk hierheen, maar het blijkt nu een feestdag te zijn. En dan kan ik niet meer met de bus terug. Dus nu maak ik een rondwandeling van Porto Soler naar Porto Soler. Dank u schön. Hier staat ook een informatiebord. Daaronder zie je Camina. Caminar betekent wandelen. En Camina per Mallorca, dat betekent dus wandel op Mallorca. En dan zie je hier, ja, zie je de wandelroutes zo een beetje. En ook hoe lang je erover doet. Je komt hier regelmatig wat geiten tegen. Ik vind deze een mooie kleur hebben. Kleine geit. Mister Klerik nog was. Jullie zien dat ik met twee stokken loop. Dat komt omdat ik een keer aan mijn knie geopereerd ben. En dan is het toch fijner om met stokken te lopen. Vooral als je naar beneden gaat. Nou, een Duitse wandelaarster is zo vriendelijk om mij te filmen. Dankeschön. Fertig. Op deze manier worden de wandelroutes dus ook aangegeven. Deze pijltjes. Ik weet niet of jullie het horen, maar er zijn hier heel veel vogels. Regelmatig kom je zo'n hek tegen. En omdat ik ontzettend dom ben, weet ik vaak niet hoe dat ik die open moet maken. Deze is een hele makkelijke. Gewoon een klink naar beneden doen. En ik laat jullie even zien wat erop staat. Cerrar la puerta. Dat betekent de deur sluiten of het hek sluiten. Caballos sueltos. Loslopende paarden. Dus cerrar is sluiten. La puerta. De deur of het hek. Caballos, paarden. En sueltos, dat zijn dus de loslopende. En dan, oké. Ja? Hola, nou jullie zien dat er prachtige bloemen zijn overal. Het is een geweldige dag. In het Spaans is bloemen flores. En er zijn dus muchos flores. En ja, het is gewoon een super mooie dag. Gracias, adios. Sí. Hola. Nou, een Spaanse mevrouw, die heeft me net verbeterd. Je moet niet zeggen muchos flores, maar muchas flores. Muchas flores, want het is vrouwelijk en dan krijg je muchas. Zo zie je dat je onderweg ook nog wat leert van Spaanse mensen. ¿Cómo se llama un flores? Una. Una. Una flor. Una flor. Una flor. Un árbol. Un árbol. Árbol. Los árboles. Los árboles. Cuando hay muchos. Sí. Cuando uno es un árbol. Sí. Uh-huh. Un árbol, los árboles. Sí. Una flor, las flores. Cuando hay muchas. Muchas gracias. De nada. Nou, wat heb ik toch geluk dat ik mijn lievelingsdier vandaag nog tegenkom. Lievelingsdieren. Ezels. Die vind ik echt super lief. En een ezel in het Spaans is el burro. El burro. En meervoud is dus los. Burros. Ik vind alleen dat deze een beetje mager lijkt. Deze ziet er beter uit. Oh, hij is echt heel lief. Hij wil aan mijn stok knabbelen. Ik heb namelijk zweethanden en dan vinden ze lekker om dan aan die stokken te zabbelen.
Een ezel heeft grote oren. Orejos, grande. Orejos zijn oren. Nou, ik heb hier een mooi picknickplekje gevonden. En zoals je ziet, heb ik mijn nieuwe gafas de sol op. Gafas de sol. En ik heb alles in mijn rugzak zitten. Dus ik kan lekker eten. Ik zei al dat ik alles in mijn rugzak had. Bij de supermarkt heb ik dit brood met kaas gekocht. Brood is pan. En kaas is queso. Dus pan con queso. Dan heb ik hier een thermosflesje met water. Met warm water. Agua caliente. Agua caliente. En dat agua caliente is voor mijn thee negro. Ik heb net dus thee negro gezet. En dan hebben we hier una mandarina. Thé negro, mandarina, agua caliente, pan con queso. Bon appetito. Ofwel, que aproveche. Nog een toetje ook. Gisteren heb ik van het buffet dit meegenomen. Een soort mini muffinetje. Chocolade met nootjes erop. Lekker. In het Spaans zeggen ze bueno. Muy bueno. Agua para beber y para lavar los manos. Agua, water. Para beber, om te drinken. Y en para lavar los manos, om mijn handen te wassen. Los manos is de handen. Gisteren zag je in Palma zo'n eeuwenoude olijfboom. Nou, die zie je hier dus ook. En zelfs boomgaarden vol ervan. En deze bomen zijn net zo oud. En dan kun je gewoon mooi in het wild langslopen. Hier kun je met een beetje fantasie toch wel een olifant in zien, hè? Ik weet niet of jullie dat ook zien. Ik in ieder geval wel. Slurf is overduidelijk. Hola! Nou, jullie zien wel dat het steeds mooier weer is geworden. Ik heb alles al uit. Mijn vliesvest, mijn truitje, alles. Es un día muy bonita. Dat betekent, het is een heel mooie dag. Un día bonita. Gracias. Dank u. Nu ben ik aangekomen bij een finca. Een finca, dat is een oud huis. En in dit huis kun je logeren. En wat drinken. En ik heb alvast een zumo de naranja besteld. Nou, lekker een vers glaasje sinaasappelsap. Un zumo de naranja. Zumo de naranja. Lekker. Muy bueno. Hier is nog een terras van die finca, maar de stoeltjes die zijn er nog niet. En op de achtergrond zie je weer Porte Soyer. Het dorp waar ik nu naartoe moet om de bus weer terug te pakken. En dit is weer de andere kant. Een heel groot huis is het. Met overal terrassen en zietjes. Ik ga nu even binnen een kijkje nemen. Nou, dit is de receptie. Dus als je hier wilt overnachten, moet je hier melden. Maar er kunnen natuurlijk niet veel mensen overnachten. Hele mooie oude inrichting heeft het. Hier is weer een ander vertrekje. Kijken wat hier weer is. Hier is alweer een zitje. En dan naar beneden kun je ook weer. En als je hier overnacht, krijg je hier je ontbijt. Of op een van al die terrassen die er zijn. Boven bij die terrassen, dat zijn de kamers waar je kunt logeren.
mocht je hier ooit willen logeren, of je ouders of mensen die je kent. Nou, zo heet het dus. Vandaag heb ik zoveel gefilmd dat ik de video in twee stukken moet hakken. Ik doe dus nu halverwege alvast de woorden, de meeste woorden in ieder geval, die erin voorkwamen. Oi, let op dat je de H niet uitspreekt, betekent vandaag. Estoy caminando, ik ben aan het wandelen. El burro, de ezel. La oreja, het oor. En de oren wordt dan las orejas. Una flor, een bloem. Las flores, de bloemen. Muchas flores, veel bloemen. Mucho o mucha is dus veel. Un árbol, een boom. En los árboles, de bomen. Zumo de naranja, versus jus d'orange, ofwel sinaasappelsappen. Un día bonito. Un día is een dag. Bonito is mooi of fijn of goed. Bueno is goed of lekker. Dus iets wat heel, heel fijn of goed is. En que aproveche is eet smakelijk. Dus que aproveche. Lavar los manos, de handen wassen. Lavar is wassen. Los manos is de handen. Dus lavar. Nou, dat was het voor vandaag. Morgen komt het vervolg.